Allee, en dan ben ik een rapper en zeg, godverdikke, ik heb nu een hele dagtijd, hè. En je weet het, eigenlijk, als je het altijd voor een grote beweging en heel het podium gebruiken. Ja, helemaal gebruiken. Ja, zeg, en als dat nou niet begint, dan zetten we u hier in de volkspot met een van de beste dansers. Dan doe jij mee wat je wilt. Jij bent de baas van dat spel hier, hè. Dat kan wel een van die dansers zijn, maar ze gaan het kunnen, hè. Anneli. Ja. Zie, die zitten toetenfrut te knauwen, zo krijg je zenuwen van. Dat gaat niet. Wacht. Hier. Ik heb wel een blazen, hè. Oeh. Oh. Voilà, we zijn voorzien. De toetenfrut is weg. Nee, goed? Ja, doe de zelfs maar weg. Ik zal zorgen dat zelf klaar zijn voor mij op te treden, oké? Is goed, ik zal het wat in doorhouden, dan kan ik mee de beste straks bekijken wie dat... Ja. Ga op jullie plaatsen staan. Beetje uit elkaar, beetje naar achter. Zijn jullie er klaar voor? Ja. Ook als het op muziek is? Ja. We zullen zien. Zet de muziek maar op. Physical, physical.